Goedenavond, dames en heren. Welkom bij Omroep Zeeland. Het is zaterdag 7 november en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Het Zeeuwse autobergingsbedrijf QZ maakt als een van de eerste in Nederland gebruik van een waterdompelcontainer. Het bedrijf kan met die container accu's van elektrische auto's op een veilige manier af laten koelen. Je ziet dat er steeds meer elektrische voertuigen komen en die kunnen ook een keer in brand gaan vliegen. En het probleem is met een elektrisch voertuig, dat is heel moeilijk uit te krijgen. In zo'n situatie wordt de elektrische auto met de brandende accu in de waterdompelcontainer gezet. De brandweer laat de container deels vollopen met water en zo kan het autobergingsbedrijf de elektrische auto veilig verplaatsen. Dan wordt die ongeveer laten we zeggen 2-3 dagen onder water gehouden, zodat dus het accupakket kapot is. Het water waarmee de accu van de elektrische auto werd afgekoeld moet vervolgens door een chemisch afvalverwerkingsbedrijf worden opgehaald. Vandaag is het Natuurwerkdag en eigenlijk zou Thomas Colet uit Middelburg met een groep vrijwilligers wilgen gaan snoeien bij Arnhemuiden. Maar de aangescherpte maatregelen zetten hier een streep door. Om toch iets te betekenen voor de biodiversiteit ging hij toch aan de slag in eigen tuin. Wat is dat precies? Nou, dat is een salamanderhotel wat we gemaakt hebben. En dit is eigenlijk een soort schuilplaats die je creëert. Heel simpel, met wat hout, wat snoeiafval, wat losse bladeren op de grond en dan rondomheen met wat takken een schuilplaats maken. En dan met 2 lange takken in de vijver zelf, zodat de beestjes makkelijk uit de vijver kunnen komen. Nou, dan hoop ik dat ze daar een prettig winterverblijf hebben. Normaal gesproken krijgen natuurgebieden op deze dag een onderhoudsbeurt. Dat moet nu dus even wachten. Vandaag is de opdracht om je tuin zo comfortabel mogelijk te maken voor planten en kleine beestjes. U legt nou juist de bladeren terug, terwijl ik denk veel mensen ruimen ze juist op. Ja, raar hè. Bodembeestjes die kunnen die bladeren weer als voedsel gebruiken. En daardoor komen ook mineralen en dergelijke die in die bladeren zitten, die komen actief in de bodem. En zodoende is dat ook goed voor de planten die daar rondomheen staan. Niet weggooien? Niet weggooien, nee. Al 4 dagen lang zijn alle ogen gericht op de Verenigde Staten. Wie zal de presidentsverkiezingen daar winnen? Democraat Joe Biden of toch de huidige president en republikein Donald Trump? Ook in Middelburg wordt het tellen van de stemmen op de voet gevolgd door de Amerikaanse Joseph Rizovsky. Hij is democraat en had gehoopt dat Joe Biden met overmacht zou winnen. It feels like the example of President Trump was so extreme that if people still keep voting for one party, it hurts your hope for democracy. Ook de familie van Joseph in Pennsylvania, waar de kiezers bijna gelijk verdeeld lijken, is teleurgesteld in de minimale winst van Joe Biden. That it was this close says that many people are willing to accept anything from a Republican. Daarom denkt Joseph dat het lastig wordt voor Biden om de verdeeldheid in Amerika te veranderen. I fear that he does not have the gift of speaking or communicating well enough that he himself will change minds. Daarom heeft Joseph 2 tips voor Biden. Use the wisdom of your ears. Choose good advisors and listen to them. Deze foto's van een oplichtende zeedoorzeevonk zou je verwachten in de zomer of de lente, maar niet in november. Toch zijn ze eergisteren gemaakt door hobbyfotograaf Jonathan Duinen uit Goes. Bij de juiste omstandigheden plant dat eencellige diertje zich in rap tempo voort, waardoor je de gloed die ze verspreiden met het blote oog kunt zien. Dat natuurfenomeen wordt vooral geassocieerd met warme zomerse dagen. Maar eergisteren stond er weinig wind en veel zon, waardoor ook nu de bovenste laagwater warm genoeg werd. En dat leverde deze prachtige plaatjes op. Alsof het een gewone zaterdag is, wordt er vandaag volop gevoetbald bij Zeelandia Middelburg. Niet tegen tegenstanders van andere clubs, want dat is tegen de coronaregels, maar tegen teams van Zeelandia zelf. We zijn hier met een kleine 25 ploegen toch aan het voetballen. Niet voetballen was voor ons geen optie, dus we hebben gezegd wat kunnen we wel en dat zijn goed onderlinge wedstrijden organiseren. Het is belangrijk voor de club om iets voor de jeugdleden te doen.
Voor een paar dingen. De jeugd blijft bezig. We blijven als vereniging actief. De verbondenheid met het team blijft. En je zit op voetbal omdat je wedstrijdjes wil spelen. En dat is toch het leukste van de week. En daar kunnen ze nu toch naar uitkijken en plezier beleven op de zaterdag. Ouders mogen er nog steeds niet bij. Alhoewel sommigen manieren hebben gevonden om hun kinderen toch te zien spelen. Maar ze zijn hoe dan ook blij met de oplossing. Ja, leuk. Goed georganiseerd hier. Tenminste, het is fijn dat ze dat kunnen doen. Ik vind het heel goed. Lekker buiten, bewegen. Ook voor de spelers is het een uitkomst. Alhoewel sommigen het liever anders hadden gezien. Nou, ik vind het wel leuk. Alleen jammer dat het afgelast is door corona. Dat we het nu gewoon met onze eigen teams moeten doen van Zeelandia. Ja, dat is wel weer leuk. Want dan kan je wel gewoon wedstrijden spelen. De bedoeling is dat op deze manier alle jeugdspelers tot aan de winterstop wedstrijden kunnen spelen. Een hoge drukgebied boven Midden-Europa zorgt deze dagen bij ons voor veel zon. Van het zuiden komt er wel af en toe wat hoge bewolking over. Maar de zon had het voor het zeggen en met een zwakke tot matige oost- tot zuidoostenwind werd het ook wat zachter dan gisteren. Die lichte opwarming zet de komende 24 uur ook door. Vannacht is het ook minder koud dan afgelopen nacht. Toen werd het lokaal 3 graden. Vannacht zijn de minimumtemperaturen 6 à 7 graden. Er komt wel wat meer bewolking en mogelijk ontstaat er wat mist of nevel. Maar morgen is er zeker nog regelmatig zon, maar de bewolking wisselt en het is een beetje heilig. Later op de dag is er mogelijk een enkele kleine bui. De meeste plaatsen blijven dus droog. Er staat een zwakke tot matige zuidoost tot zuidenwind, windkracht 2 tot 3 en de maximumtemperatuur is 15 à 16 graden. Dat is ongeveer 4 graden boven normaal en ook maandag en dinsdag zijn zacht met zonnige momenten en wellicht een lokale kortdurende bui. Woensdag gaat de temperatuur een paar graden omlaag, maar het blijft ook in de tweede weekhelft relatief zacht met weinig of geen regen. Tot zover nieuws en weer. Straks dan ben ik bij u terug met het overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week in Zeeland de Week. Dus graag tot zo en anders nog een fijne avond.